Lithium. Het woord zegt u misschien niet zoveel, maar we kunnen ons geen leven meer voorstellen zonder lithium. Het zit in onze smartphones, in de herlaadbare batterijen ervan. Het zit in onze camera's, in onze laptops, in de batterijen van onze elektrische auto's. In zowat alles waar herlaadbare batterijen in zitten, zit ook lithium. En hier in Chili, in Zuid-Amerika, hier hebben ze heel veel lithium. Dit is de zoutwoestijn van Atacama en het lithium zit hier onder de grond, diep onder mijn voeten. Of tenminste, het zit in de pekel die hier onder de grond zit. Ze pompen die naar boven en verzamelen hem in enorme bassins. Hier ligt de pekel maandenlang onder de felle zon en geleidelijk aan verdampt het water uit de pekel en zullen verschillende soorten zout neerslaan, naar beneden zakken, tot er een geel-groen goedje overblijft, lithium. Die pompen ze hier in vrachtwagens en die rijden er 250 kilometer ver mee naar de lithiumfabriek. En hier jagen ze dat eerst nog vloeibare goedje door buizen en machines tot het gezuiverd wordt op een soort lithiumpoeder. En dat witte spul reist van hieruit de wereld in. Niet rechtstreeks naar ons in Europa, maar vooral naar China. Want in China, en ook wel in Zuid-Korea, daar heb je de batterijfabrieken. En daar zijn er nog maar weinig van in Amerika en in Europa. Lithium is niet het enige metaal dat in batterijen zit. In de batterijen van vandaag zitten er metalen die zowat uit de hele wereld komen. Nu, er wordt gewerkt aan nieuwe types van batterijen zonder die andere metalen of met een andere samenstelling. Maar lithium zit er voorlopig nog altijd in. Lithium is een uitstekende geleider. Lithium maakt van Chili een geweldig belangrijke speler voor de energie van de toekomst. Wat Saoedi-Arabië voor de olie was, zou Chili voor het lithium kunnen worden. Ook Australië heeft lithium, China ook. Europa heeft er een beetje onder de grond zitten, maar haalt dat er nog amper uit. En zo blijft Europa voor elektrische auto's afhankelijk van Chinese batterijen waar Australisch, Chinees of Chileens lithium in zit.